Het is 1 juli 1981 en het is feest in Rotterdam, want de nieuwe Willemsburg wordt geopend. Het hele weekend zijn er evenementen gepland en de optocht van antieke voertuigen die hier langstrekt heeft een belangrijke taak. Het laat voorbeelden zien van alle soorten voertuigen die in de loop van de afgelopen 103 jaar over de Oude Brug zijn getrokken. Nadat deze optocht van de oude vervoermiddelen de Oude Brug had verlaten, is de Oude Brug door burgemeester Van der Lauw afgesloten voor het verkeer. Hier is de stoet inmiddels aangekomen op de boompjes. Daar is amateurfilmer Jan Boer om deze opname te maken. En zien we de kolonne op weg gaan naar de nieuwe Willemsbrug. Daar gaat koningin Beatrix een plaquette onthullen. En zal prins Willem-Alexander een scheepsfluit in werking stellen als sein voor de opening. Waarna de marinierskapel over de brug zal marcheren en gevolgd worden door de kolonnen van antieke voertuigen.